Ad van de Wucht. Goedemiddag. Hoi, we zijn hier in de kantine van Bergensport. Waar is hier eigenlijk precies gebeurd? Nou, wat is hier gebeurd? We hebben de laatste maand hier heel veel gewerkt en overleg met het bestuur. Nou, die wilde op het uiteinde wilde die een vernieuwing in onze kantine. Het was een even nieuw wat we wilden. Dus hebben we met z'n allen hebben met heel veel vrijwilligers, met man of tien, hebben we tussen kerst en nieuwjaar met z'n allen de armen in elkaar gestoken. En dan zijn we begonnen met de verbouwing hier van de kantine. Nou, wat is er gebeurd? Op het uiteinde hebben we daar een wand gemaakt van bouwplanken. En hebben we eerst een hele tekening laten maken door Beatrice Legarde. Nou, en die hebben wij tot met tussen kerst en nieuwjaar in uitvoering gebracht. En dit is het resultaat. Ja, ziet er fantastisch uit. Zijn er ook nog bedrijven bij betrokken geweest die op een bepaalde basis hun medewerking hieraan hebben verleend? Ja, we hebben HV Timmerwerken hebben voor een gedeelte het hout wat tegen de muren aan zit verwerkt of geregeld. We hebben Torverhuur, die hebben de muziekinstallatie helemaal geregeld en gesponsord. We hebben Megens Timmerwerken, heeft hier 3 of 4 dagen in eigen tijd alles mee geregeld en getimmerd. Even kijken, die had ik niemand vergeten. Wierhoven reclame heeft deze schitterende wand, die we hier kunnen zien, heeft hij helemaal bestickerd en beplakt. En verder is nog een tiental vrijwilligers van Bergensport hebben die dagen mee geholpen. De firma Boerboom heeft er achter die graswand er tegen gelijmd, zeg maar. En René Boeien heeft daar die aluminium strips, even bellen René maken, dus ook een vrijwilliger van Bergensport. Het project van de kantine, is dat nu ten einde? Nee, het is nog niet ten einde. Het is nu voor de helft gerealiseerd. Wat we dadelijk de volgende stap, weten we niet wanneer. Misschien nog het einde van dit seizoen of kleinigheidjes tussendoor. Nou, het eerste wat we vandaag beginnen is het of vernieuwen van de bladen of nieuwe tafels, in ieder geval een andere kleur. Het wordt ook een beetje dezelfde kleur als de wanden. Vervolgens willen we het hele plafond gaan vernieuwen. Er wordt of gespoten of nieuwe tegels erin. Er wordt ook iets donkerder dat het een beetje gezelliger wordt. En het einde wat we toch het volgende nieuwe seizoen willen realiseren, komt hier de grote stamtafel. En dan kunnen daar een man of 30 aan. En nou goed, dan moeten we daar ook op het uiteinde willen we zo creëren dat dat eigenlijk de tribune is die we buiten ook hebben. Hier komen dan ook nog staantafels. En vervolgens kunnen de mensen toch het voetbalveld alles bekijken met de stamtafel. En dan hopen dat we toch meer mensen binnenkrijgen. Hebben jullie daar nog mensen voor nodig? We hebben inderdaad mensen, moeten we altijd hebben. We zoeken nog dat links en rechts een sponsor die zegt, nou, ik kan jullie daarbij helpen. Bijvoorbeeld bij die tafel zijn we met een constructie bezig. Weten we nog niet precies hoe. We hebben wat kleine ideeën, maar dan moeten we daar ook iemand die in de constructie zit, ja, proberen te benaderen of die daar mee wil helpen, mee wil denken. Nou, de tafels hebben we wel ideeën, maar de stamtafel is eigenlijk nou even ons grootste probleem. En eigenlijk vinden wij ook wel een van de belangrijkste, dat we daar met z'n allen kunnen gaan zitten. En dan om de gezelligheid toch te creëren. Als de mensen zitten te kijken en die denken van, daar wil ik mijn bijdrage aan leveren. Kunnen ze zich gewoon bij Bergensport melden? Jazeker, je kunt je altijd bij het bestuur, bij Gerard Broersalt melden. Bij mij kunnen wij ook altijd melden. En vervolgens iedereen die warm hart toedraagt bij Bergensport en die ervan weten, die zullen ook zeggen, nou, die vrijwilligers meehelpen. Dus altijd welkom. Hartstikke bedankt. Graag gedaan.